Voor dames die de regels nog niet helemaal weten, hierbij nog even een korte uitleg. Je mag geen fysiek contact. De bal mag niet hoger dan de heup. Geen slidings. En ja, dat was het eigenlijk. En heel belangrijk, niet hardlopen. Probeer ieders bij iemand te blijven. Het zal leuk zijn. Goed zo. Niet rennen, niet rennen. Wat is Oldstar voetbal? Ja, het is eigenlijk lopend voetballen. Walking voetbal is wel gewoon inderdaad voetballen, maar dan op een lopende manier. Heel lastig. Ik ben heel erg fanatiek, dus het lopen is dan heel lastig. Want ik wil heel graag rennend achter die bal, maar dat nee, werd hem niet. Zo. Neem maar mee, je mag ook indribbelen, hè Joan? Maar Natasja, dat niet hardlopen, dat is best moeilijk. Ja, dat is heel moeilijk. Vergis ik mezelf ook nog wel eens in. Ik zie jou heel die draven, dat mooi net. Weet ik wel, maar ze vlees het dan daar. Oh, je had wel in de gaten. Jawel. Mag ik nou weer terug? Nou, ik zal er aan denken. En is er nou nog een bepaalde tip waardoor je kan onderdrukken dat je niet gaat hardlopen? Moeilijk. Moeilijk. Ja, de bal niet hard spelen. Vaak speel je de bal toch iets te hard in, zeg maar, waar je toch automatisch gaat rennen. Je moet gewoon proberen gewoon in de voet te spelen en, ja, en te tikken. En dan proberen het rennen eruit te halen. Maar ja, zoals ik zeg, heel moeilijk. Saskia. Benny! Oh! Jammer! Nou ja, dat is inderdaad een nieuw initiatief dat wij dit hebben opgestart binnen FC Wolvenga. We hebben de dames vanaf de 40 plus gedaan en de heren 60 plus. Nou, en je ziet de opkomst voor vandaag is natuurlijk fantastisch. En we hopen dat dit we kunnen vasthouden en in de toekomst nog groter kunnen worden. Wie dit nou de eerste keer? Dit weer de allereerste keer van mijn hele leven dat ik voetbal, ja. Het is wel heel leuk. Maar nou snap ik hoe moeilijk het profvoetballers het gaat. Want het is verschrikkelijk. Je hem nou ja, ik snap nou wat ze trommaatje. En nou is een belangrijk elementje bij is dat je net draven mag. Och, dat is het allermoeilijkste, want je wil vanzelf avanceren. Je wil avanceren, dat ding maar erin. Maar dat is, ja, rennen, dat is moeilijk, ja. Doe maar! Samen! Yay! Hoe gaat het? Nou, hartstikke goed. Ja, weer leuk. Maar ik ben veel te fanatiek, dus het rennen dat wordt heel gauw rennen. Dus ja, maar het was hartstikke leuk voor de eerste keer, dus ik ga het vaker doen. Maar inderdaad, benamen dat net draven mooien, dat is echt lastig voor elke niet. Dat is heel lastig, ja. En dat keer ik wel van de oude dames die al langer bezig zijn. Zeg, het krijg ik wel. Fanatiek, dus ik ken nou het doel, dus draven mooi hap. Maar ja, nee, hartstikke leuk hier.